Morgen. We're not trying to back in a conversation with Menschen. In the next 2 minutes, I've decided to record in the last 5 minutes. Ik ben dan doen met eating Forshay. This concludes the video of eating Forshay Happen Pictures. Wat interessant is, als de mensen die komen naar Ribbe en ze vragen me wat zich die en ik heb een hobby, zeggen ze me, ja, wat seriously, wat is dat? Ze niet doen kan hobby idee bij ons in Klavisro. Ze zeggen me dan, ik versta niet van wat zich die is. Ze zeggen, die stijs doen vinden me niet en ik versta niet van wat die is, wat die enjoys is. Ik ben dan doen, ik hoop dat ze komen enjoy. Dus ik enjoy, the weather is beautiful. Ik weet maar zo geteld, the weather is beautiful. Meint es am niet wat ze zeggen. Which, ending the video though.